hasi asadiki grebi fu grama tu. Mi teki mi topo nanga wiwire. Mi teki mi topo nanga wiwire. Fumeki mi watra o baya. Futeki mi watra o baya. Fumi wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Nagru wiri di me wasi. Meti de mitro wanja jauma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Nagru wiri di me wasi. Mekti de mitro wankankauma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Nagru wiri same wasi. Mekti de mitro wanjajauma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Nagru wiri same wasi. Mekti de mitro wanjajauma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Fuka fuli bisma. Fuka fuli bisma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Okrai fuli bisma. Taki fuli bisma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Nagru wiri di me wasi mekti de mitro wanjajauma. Wasi ala fuka. Fuka fuli bisma. Geri debe deki do dumyo. Debe deki do kirime. Mamasraga do nami tesi. Debu ye nami baka. Mate masabio. Asiri di desai. Na afro. Naki desapiki. Debe deki do protome. Deki do wisime. Maye ofanam fesi. Bigis madami baka. Madami isapsai. Amor, hati tiyo igita gubetiere. Pronta fu bigi. Mami de ala sei. Sranan picho mami de ala sei. Seki maraka. Ritro mi sako. Na waingi no abikondre. Zo, goedenavond, volgers Newara. Ik heb een beetje aan mijn achtergrond gewerkt. Dus na een aantal weken kom ik weer live. Ik wil iedereen goedenavond en iedereen die me powert, wil ik hartelijk bedanken. Ook de anderen die mij uitschelden hoor, wil ik ook bedanken dat ze me uitschelden. Want volgens mij begrijpen ze dat soms niet, waar ik naartoe wil gaan. En dat ik niet ga hier voor zelfverheerlijking. Op een bepaalde moment denk ik naar San Mesuko. Laat mij zo beginnen. Ik kom net van richting Coroni, Nikeri. Maar ik zal niet over Coroni en Nikeri hebben. Want het is triest wat er daar gebeurt met mensen. Het is triest wat er gebeurt met benoemingen, met politieke loyalisten, met mensen die niet aan het werk gaan. En 19 en 20 en 25.000 verdienen. En anderen die al jaren daar zwoegen op de ministeries, nog een ampertjes 5.000, 6.000 verdienen. Maar ik kom op een andere live heel hard erover. Maar ik kom vaak live, want no, me zit me sanja zo. Maar het is triest wat er gebeurt. Ik heb het vaker gezegd, men houdt veilingen met mensen, politieke loyalisten, die geen chocolade mars betekenen in organisaties en 20.000 verdienen. Dat is wansade dape ome jari, dat is go leraar ook, trouwane kar ook. Ik heb een lijst met namen gehad. Nikeri Coroni, ano bunsa ipsara.
regering heeft naar Fasidisio Godoro. Ja, dan mag je nog 10 keer aan IMF praten. En dan mag je 10 keer over zaken praten. Maar in het doen boeren, dan mag je alle soort shows houden. Want ik snap deze regering helemaal niet meer. En we zien dat andere geruis. De man is takkie. Vrede, de man voorzichtig. Maar de man bedreig. Laat mij praten. Want eigenlijk, heel veel mensen hebben al gesproken over picking Sranan. Waar ik boeren. En moet je zo voorzichtig komen mensen. Want allemaal, hij tak over picking Sranan, emotioneel. Maar in onderzoek, geheime dienst en onderzoek, binnenlandse veiligheidsdienst en onderzoek. Maar dan sabi, dat buitenlanders ook hier zijn die ook onderzoeken. En het heeft niets te maken met houtkap. Heeft niets te maken met de inheemse gebieden. Maar u ziet dat een partij heel stil is. En dat moet je niet verwonderen. En ik hoop dat de informanten van deze regering ook de waarheid schrijven. Het gaat namelijk over goud. Het gaat namelijk over waarde. Het gaat namelijk over een organisatie waar er eigenlijk maffiapraktijken gebeuren. Ja toch? Maffiapraktijk. Nou, alles soort man, ik kon leg uit. En wie weet, mijn kop kon leg uit. Naar een sensatieverhaal. Mijn leg uit aan waarheid. En daarop moet voor mij wraak. Ja toch? Want we worden VP in dit land. We worden president in dit land. Alleen op een paar grappenmakers die Suriname willen vernietigen. En dan vind ik jammer dat ik de man bron de man terug. Want die arme jongens die een lening hebben bij de bank, die niets te maken hebben met het houtgedoe. Zij vervoeren alleen maar het hout. Dan heb je een andere grappenmaker die zo emotioneel dingen zegt. Ja, nou in China zo. De man zegt gives me. De man bron de man terug. Maar laat me de inheemse ook iets vertellen. En dat jaren dat gebeurt, dat er inheemse organisaties, jammer dat mijn vriend Artis niet in leven is. Ik ben jaren met hem bezig geweest. En één persoon is wel getuige ervan. Hij leeft nog. Hij is DNA-lid van NDP. En hoe ben Wakafuru? Maar wanneer organisaties van inheemse groep, laten we het even over inheemse hebben, hun eigen mensen verkoopt, maar daarover praat men niet. Wanneer inheemse organisaties, en dan mogen jullie invullen welke organisaties dat zijn, gelden neemt voor hun eigen. De Mijnschriftproject. Ja, Pikimpoika, Berna, Dorp, Mata. We gaan ze scholen, we gaan naar Tepu. En dan vraagt men $1000 aan. Een aantal inheemse. En ik had een keertje het gezegd. En dan gaan ze boos worden. Net als meneer Douchi. Ik kom met meneer Douchi dadelijk. Ja toch? Dan moeten we voorzichtig zijn van een aantal grappenmakers
die een soort volk, natie willen delen, dat we tekas aan hem met grap. Want we zijn zo emotioneel dat we uitspraken soms doen en we niet rekening houden dat de inheemse, de ingebrada nangasa, wis fai drying, wis fai potting, na de man grong ukong, na de wet man ko teka grong, na de wet man kierde toe. Maar ze zijn altijd rustig geweest. De man is meki bari. De man is suku trobi. Maar keertje is genoeg. Uno kan go in de man gebied. En met takanga de bedrijven. Nanga de organisatie. Tak one day smai ko koni to era. We see rustig. Dat er geen enkel social return, projecten, omscholing, bijscholing, mensen wijs maken. Nee, want als je ze wijs maakt, dan kunnen we geen goud gaan halen. We kunnen geen hout gaan halen. Want ze gaan ook rechters en advocaten worden en juristen. En jullie zitten te verrijken. Een aantal clans hoor. Geen grote groep. Die overal in partijen gaan. Dat unespaat ook. Want ze hebben geen kinderen. En dan mogen ze 27.000, 28.000. Want er zijn gewoon oké, exacte cijfers. En regering kom. En weet ik, met grap naar desma. De oefentak desma no mag taki. Desma no mag koop. Te de piai man. Regeringsleiders, te de piai man. Amo tegen wansani. Mi gooi na gebied toch. Te me mine mek sensatie te me gooi gebied. Te me gooi de onderzoek. Me ganga drie voor ma une du sensatie. We go voor roko. En mi takawa antasma. One of them of me. Vind je jammer. Ik had nog 2 dagen contact met hem. 2 dagen terug contact met hem. En we zien. Ineens allemaal wiki. Ook de DNA-inheemse zijn wakker geworden. Ze zijn allemaal nu wakker. Ja, de inheemse worden niet goed behandeld. Kijk hoeveel jaren. Om een jaar is dat DNA. Nooit op een biggie mofo. Alle de organisaties zijn ja voor de potis maar vets. Of vets, no sorry. Vets. Nanga alle de inheemse organisatie. O biggie got tegen desma. First me publiceer. Wat we raak dan tapu. Te me publiceer sani. Wanneer ik documenten zet. Wordt men boos mensen. Dat we zeer op poti inheemse. Ze nog maar lezen en schrijven. Want ze moeten dom blijven. Ja, ze moeten dom blijven. En dan gaan we in hun gebieden. En jullie nemen alles mee. Jullie gaan jagen. Alle metis vinden wij zoet ook toe. Dat na onlibismato. Dadelijk je jere. Me kon op die inheemse. Mine kon go inheemse. Wa allemaal Sranan maar. Met respect naar de inheemse. Een aantal hebben zich verrijkt. Met de rijkdommen van deze natie. En ook de inheemse inbegrepen. Maar als dat moet begrijp. Om mijn bedrijf egoroko dape. Maar dan heb je score die desma. De man heeft takken desma. Dat je een reden aan miljoen. Lek desma brainy desma na ye. Want desma rustig desma is door de hangmat.
Want elke regering komt en gaat. En niemand denkt aan scholing aan deze mensen. Ook aan de Maronbroeders. Aantal van ze, we hoorden dong. Dan heb je een paar pakshakkers die pyjama aantrekken in het DNA. Die slaapjurken aantrekken in DNA. Dat we kon lul, sorry. We kon taxani. Lek we menen naar de inheemse. De verkiezen kon aan Maluku. Gisma we kon op. Want iedereen is ineens inheemse geworden in het land. Wala mala. Soso voor des maar voor de gek. Trouwens, ik aan money. Ay, nam takiere. Lukuja. Ay, di sina miere. Ay. Yere no na sana tiere. Dat we kirtumang. We zijn kirtumang. We zijn kirsma. Regering. Opdracht uitgevoerd. Soms denk ik, van moet ik mijn stille jongens gebruiken? Ik heb 2 stille jongens die heel stil staan. En lang stil staan. Zal geen namen noemen. Jaren 87, 88, Matemi. Die jongens staan te lang stil. Stille jongens. Mensen die het weten waarover ik praat. Die jongens zijn lang stil gebleven hoor. En we zitten grappen te maken. We denken allemaal dat we ineens goden zijn geworden. Hè? Weet u wat, volgers, wie Sranan? Over 15 jaar, 20 jaar, ik weet niet als ik het ga meemaken. Maar als we ons denkmentaliteit, arkibong, if we denken nog change snel, dan ben ik bang. Je ziet hoeveel leerkrachten vertrekken toch? Je ziet hoeveel geschoolde mensen wegtrekken toch? Dank dat we op de partij disbaka. Nou, kan we doorwaren. Ik heb het vaker gezegd. Ik kijk tot 2025. En ik zal mijn best doen tot 2025. Maar if u Sranan man, Sranan uma uno change u denki, dan is het voor mij gezien. Ik heb geen andere legacy achter te laten. Ik heb geen enkele legacy achter te laten. Dus, mensen pikken Sranan, kwestie, heeft nog een staartje. Ik hoop dat de regering met de waarheid komt. En niet met lulverhalen. Van ja, Tukayana is bezig. Zijn jongens van Tukayana. Want iedereen is iedereen Tukayana. Iedereen zijn terroristen. Iedereen zijn wapens van die, wapens van dat. Voor mij weet de regering zelf niet. Dat er meer dan 2-3 miljoen wapens in Suriname zijn. Ja, de regering, je weet het niet. Want die hele inlichtingendienst van jou deugt niet. Ik kan liever die inlichtingendienst van een persoon hier gebruiken die meer weet dan u. Als je nooit Tepu hebt gezien en Kwamazamutu en nooit bent geweest op grens Brazilië en grens Guyana-Tigri gebied. En je bent niet eens op de grens geweest daar bij de Driesprong. Is dat pas tongen op Isaka. Dan praten jullie dat jullie Surinamers zijn. Nationalisten allemaal. Hypocrieten allemaal. We play one big nationalist. Ik ben blij dat ik in een organisatie heb gezeten. Dat ik alle hoeken van dit land heb gezien. Overal ben ik geweest. Overal. Dus we zijn verder met onderzoeken. We hebben een aantal films, documenten, mensen. En ze zijn mooi bewaard in het buitenland hoor. Want wij bewaren niets hier. Dus de regering komt niet bij me zoeken hoor. En stop om mij te spaaien. Stop om mij te volgen. Het is een verzoek. Ik ben moe van jullie. Ik heb mijn rust niet met jullie. Hier deed wij klets. Lijkt me doen een valk sani. Want niemand mag de waarheid van jullie weten.
Mensen, ik heb een paar stukken geplaatst. En ik ben vreselijk uitgescholden door meneer Douchy. Meneer Douchy, ik heb u beloofd dat ik u antwoord ga geven. En je weet waar ik woon. Je hoeft Herrenberg niet te vragen. Want ik weet niet waarom u, meneer Douchy, ja toch? En die anderen die moeite hebben dat ik jullie stukken plaats. Ik ga nog meer plaatsen van jullie allemaal. Laat de Surinamers zien, jullie hypocrieten, toch? Wanneer je concessies neemt, wanneer je gronden neemt, en andere ondernemers, jonge ondernemers, en ook bij de NDP, en ook bij de VAP, en ook bij de ABAP, die wel willen ondernemen, maar jullie criminelen, wat heeft hij met de grond? Net nu ook, met deze minister, ik ben gewoon moe van deze minister, is dus gewoon corrupt. Minister ROGB, u bent corrupt. Er zijn 2 vonnissen nu van mij bij u. Ga lezen. Ik dacht dat er geen rechtersuitspraak zou. Ik was zo bang dat jongen de mouw takine maar voordeel. Maar er zijn een paar goede rechters ook hoor. Heel goede rechters. En hij heeft de juiste uitspraak gedaan. Dus minister, wie Sranan gaat u opsluiten? Hard. Deze regering gaat u beschermen toch? Ik ga kijken hoe lang. En internationaal heb ik u al aangegeven. Minister ROGB, niet nationaal, internationaal heb ik je al opgegeven. Dan weet u dat. Meneer Does, mi nooit no actie grong die go to na udu. Ter uw informatie. Min ano de chapra has voor you. Meneer Does, ik kost me. Minespa, mi no kost you. Mina probleem na no one ondernemers if je actie grong. Allemaal oprecht voor actie grong. Maar mi wel op een probleem. Tegen actie grong. Dat je go zeggen miljoen euro. En sommige kies je stuk. Dus no collect kakkerlak uit. No kost me. Want temi met you sap me. Mo wiswas you. Want ja uno mag kost toch. Volgers. Ik heb een aantal volgers zeggen dat na kusi. Weet code of ethics. Im horis revi. Me must meet you. Dat mo wasengi you. Want you. Denk dat je het kost me op mijn FB, op mijn page. Dat je vallen. Me must meet you. En in heb nog wat Herrenberg van nodig voor meet me. Me liba latur 2. Ik kan ko en ik sappe me libi. If je een biggie me voor. Dan een biggie vallen man. Kom. Ik kom. Dat we shoes maar weer een blakke handschoen. Na trobi was ook aan mij mo pot alles aan voor no dorosi. Alles van iedereen. Blijf vallen naar mij. Maar na dos. Te je te grond en je mag ook zeer grond. En er zijn zoveel jongeren. Die willen ondernemen. Want ze hebben ook een beetje geld. Ze hebben ook mensen in Nederland die willen ondersteunen. Dat je takkie. Je wil pleit tak man. Jullie zijn allemaal boeven en schurken daar. Boeven en schurken. En we vet voor Kobaka. Want u denkt dat we kom. Kom. Mek verkiezing kom. Mek president pot een datum. Dat Yoshi sma ook kakkerlak. Yoshi sma ook kakkerlak. Era douche? Mino seni kone chocolade Mars. Era? Je denkt dat ik begin aan mooi maar meneer Dusi. Want sma reageer en men ziet er mij wraak toch. Ja, je moet geen dingen van de NDP plaatsen. Je moet dit plaatsen. Maar chocolade Mars. Ik ga alles plaatsen. Je mag ABAPer zijn. Je mag NPS'er zijn. Je mag Nankuzi eten.
Je mag deze heten, dat heten. Ik ga alles plaatsen. Als je van deze nazi steelt. Mina gwete via furu. Want om in mijn pina. Dat we tek grong. Want niet eens wat koprosensie na abi voor ongena grong. Dat we go shoppen. Dat we wat serengi man die si. Man dat we maar weer vergeten. De one say lul. Tak mijn actie grond ape. Kop bewijs meer. Mi actie wan grond no mo. Dat is een soort tombo. Een baril Samsudin. Tek mi grond. Dat is sabi era dusi. Wan grond no mo mi bekis voor demon. Dat je baril. A minister baril. Tombo. Tek mi grond. Maar rechter doet uitspraak. Met zo'n no toch. Dat is rechtsstaat wel liefie toch. Dat je kon tegen me actie dis na actie dat die. Hey jere no. You denk maar baten dat die. In de shit mi pura herfabrik. Pemi ko poteng. Vietnam. Dus if you want go Vietnam go look dape. Mina nga mi partner voor Holland. Daarom gaan jullie nooit vooruit komen in het land. We lopen saglibisma ondernemers toe. Zou doen asani. Dat we actie grong. Wala mala, minister, ex-minister, allemaal actie grong. En de kiesie. Zou we dangen. No, we poten Dubai voor serie. We gaan sera Engeland. We verwachten toe man jij serie. Dat ome jongeren na grong. Dat ome jongeren wat poursanti. Trouwen a truck. Dat je kon taki. Je na laatste NDP'er er. Je na moro saksel NDP'er sade. Dat is sabi. Je loopt saglibisma. Dus je re utapanga meer. Isa tak mi sap tori funu top. Mi ap ala tori funu era. Dus utaplek van mi ap voor aboppers, mi ap voor NPS'ers, mi ap voor VAP'ers, mi ap want to voor vatrawane. Palu, allemaal mi abi. The time. Mina timing toch. Terwijl lul mi, dan mo make a volk sabi. En dat trouwens hij kost mi teguk ba. Uno jumpo gilibisma. Uno jumpo. Make them flogi. Look if they can flogi. Dan mi bigi jumpo. Want het is alleen maar, jullie zijn alleen maar triest. Gewoon triest zijn jullie. We nu kan volk standen, die eigen belang, die familiebelang, die wat tomati belang. Dat is mijn verdien 5000 golujai tera. Mishitok, ano bla bla. Mensen slep geweest. Mensen moeten 3 werken doen. Ik heb toch mensen niet keer gesproken. Ik heb mensen corona gesproken. Ik ben op een mission. Dat we kunnen tegen me. Dat jullie menen. We tekst mag roken. Dat je wat grappenmaker dappen. Dat speelt ook iets geweldigs van die heer. Minister Bronto? Je gaat geen ontslag nemen. Maar dat ding van je stinkt hoor. Dat ding van jou. Wat je hebt gedaan. Met Marlene. Met Karasma Marlene nu era. Fake news mensen. Bronto. Ga je ontslag nemen? Is wel privé, maar goed, je bent minister. Dus ik denk dat je weet waarover ik praat, hoor, Bronto. Ja, toch? Mensen, wie is er dan? Jullie moeten één ding goed opletten. En hiermee ga ik afsluiten. Is je een kis? Mensen, alsjeblieft. Ja. Mensen, alsjeblieft. Misschien wat een politieke partij. En met tegen regering. Hoor wat referendum. Wat de grappenmakers in het DNA. Ineens de mijn arkam af Lima Poststraat. Want dan zo dat is er evidence safe, mensen. De mas de godja nazi wie Sranan. Want de mijn kieswet, kiesregeling, alles wat zijn de mijn taki. Gewoon volle volk.
En unutaki kwisranang evenredig. Namora elekwang. Maar je ziet een paar grappenmakers. Want het gaat om belangen. Dat de mooie safe in het district. Pe de dek dat de tranga. Jullie saka chocolade. Criminelen. Jullie zijn gewoon criminelen daar in de DNA. Een aantal van jullie. Dat ineens je op een paaltje volk. Dat nee, we gaan voor die kiesregeling van die man van Limo Poststraat. Of een andere erbij. En wij hebben aangegeven als Sranan. Evenredig. En we hebben nog gezegd. Regering. Als je zo van deze volk houdt. In Loba volk toch. Je vindt dat je naar papa van Kondre toch. Want we lee toch. We lee. Hoor wat referendum. Make us Sranan people. Make we Sranan people. Go stem gisot kiesregeling de wani. Dat na democratie. Maar no met wat toe grappenmakers en DNA. En monjane, mo look het op. Monjane wafruwang. Want we op afspraak. En mi vindt dat ik brok op die afspraak. Dan heb ik dat, je nou principeloos. En de man staat overspan met takeren. Want er wordt gelobby met partijen. Deze praat met Abob, deze Abob praat met de hier en dan sana sani. Ay voor se tasani. No, dan no maar voer dat pe moro jong. Hey, no maar dat nikeri op pot tuere, maar dat you apwan ja. Ay dat you nikeri koroni, dat je dat pere, maar dat je zet is dat pe kan buy des maar dat pe toch. If you buy some sma, dat je wan zetel dat pe ik brok op pondo. No, hier no, you na marwina Ronnie, marwina dat je kan buy des maar dat pe. Dat we zeti. En een partij is een sportpartij. Met taki. Ik voel nou met Cleo uit stuk voor stuk. En moet pot dat briefje toch. Moet pot dit document. Dan moeten jullie zelf bepalen mensen. Wie is er nou? Teku ailuku samet taki. Het gaat om belangen. Het gaat om goud. Het gaat om olie. Het gaat om waarde. Die reis Saramaka toch. Hoeveel jaren heeft staatsolie daar olie weggehaald? Wie kan me vertellen? Hoeveel jaren heeft staatsolie op Saramaka olie weggehaald? Ga kijken hoe Saramaka eruit ziet. Ga kijken hoeveel wegen in Saramaka niet rijdbaar zijn. Ga kijken naar Saramaka. Hoeveel gronden niets doen ze. Maar ga kijken. Hoofdkantoor staatsolie. Ga hun huizen kijken in Noord. Ga hun huizen kijken aan die gesloten projecten. Wie de eigenaren zijn die bij staatsolie werken. En ga kijken naar de mensen van Saramaka. Anderen hebben zich verrijkt. Huizen in Amerika gekocht. Huizen in Frankrijk gekocht. Huizen in Italië gekocht. Huizen in Spanje gekocht. Laat ze mij komen vertellen dat het niet waar is. Diezelfde gasten, directeuren, onderdirecteuren, inkoopbedrijven, allemaal van staatsolie, die zichzelf hebben verrijkt. En dat wil ik jullie zeggen. Ze gaan zelf verrijken. Denk je dat ze olie voor een natie vinden? En dan moeten we zo duur voor benzine betalen? Is onze olie, is de natieolie. En ik mag jullie niet de waarheid vertellen. Want ik mag jullie ogen openen en ik moet doodgaan. Want ik mag hen niet vertellen dat alles wat onder alle waarden van onze natie gezamenlijk is. Maar nee, 8 clans maar, 10 clans maar mogen verdienen. En hun kinderen mogen alleen in staatsolie werken. Hun kinderen mogen alleen bij go-to werken, hoe dat ding heet. Hun kinderen alleen moeten bij staatsbedrijven werken, want het moet beschermd worden. Ga kijken. Velen hebben niet eens een jacuzzi gezien. Velen hebben nog niet eens van de sauna kamer gezien. Ga kijken hoe ze leven. En jij
Je was wat toilet schreef. De mij wat dorosei ete isaramaka. Buiten toilet. De mij kare wc of van de karasan. De go was dorosei ete isaramaka. Maar ga kijken. Als ik niet de waarheid spreek. Wanneer je saramaka daar heet. Alles is klaar toch? En ga kijken wie zich hebben verrijkt. Ga kijken wie kinderen in het buitenland studeren. Dat is de realiteit. Go luku en meli. Doe onderzoek. Dan wan kirmi. Mina mag taki. Want mina mag openen mijn ei. 600.000 mensen. We worden bewust dom gehouden. We worden bewust arm gehouden. Nee, Bensi 163 miljoen of om een miljoen heeft staatsolie gegeven. Ga kijken wat ze met het geld gaan doen. Go look of de praten. Ik hoor ook een 30 miljoen IDB. Ook een paar schurken bij IDB. Zij boeven ook bij IDB. Je geeft een reisproject van 30 miljoen. Dat ga ik ook onderzoeken. Ik snap IDB niet. Ga kijken zich verrijken. En wanneer ik praat, onderbouwd met documenten, word ik bedreigd. Ik word bedreigd. Toevallig een volger die een locatie pim kan go live. Bishi dat breek me ja. Dat nog verder eten. Maar het is toch zielig? En wij, de poti wat wil vetango schreven. Wat jou schreven. Ja, die kuli blakka man, inje, ja, buskondre man. Dat soort dingen gaan ze met ons doen. Wanneer ze champagne drinken, dan is het geen hunistan blakka man. Om en die mekkie, fawaka, set mi kong. Daar kennen ze geen blakka man en kuli. Dat ben een chow, money, rijkdom. Go to, concessie. Daar kan men geen blakka man kuli en panesi en inji. En wij, gewoon, maar de mij potu me kufeti, kuli man, blakka man, juka, alles aan we taki. Maar in het top. Jongen, dat mij drinken morgen champagne. Dat de mannen zeggen, hey collega, hoe gaat het? Hey vriend, mati, brada. Ik ga monitor. Dat unai fetu schreef. Want man te ting oppo. Je hebt altijd denk bij mij gewoon met chino, je hebt brede. Jongen, mino nyaite, mim go hustle. De man tori setik ba. Dat we fetang ons schreef. Unai takang ons schreef. Want ik hou van hem. Ik hou van de president. Ik hou van de vicepresident. Ik hou van de... Hey. Leg van mij takang aja. Dan een fractievoorzitter. Bouwen ons in Miami. Dan ben ik kiezen informatie. Zoveel ton dollars. Van waar komen we met geld? Wil je graag onderzoeken. Want geld is overgemaakt door een bedrijf. En een bekende bedrijf. Asfalteringsbedrijf. Want hij krijgt alle asfalteringen. Zijn gelden daarover. Internationaal weet het. En die fractievoorzitter komt te huis in Miami. Dat we vetten ons er ja zo. Gebruik uw verstand, Sranan man. Utakang ons refi. Utakang ons refi. Mensen, moet tegen era. If u no bondru, u no takang ons refi, dan mag ik 100 jaar praten. Mag ik 50 jaar praten. Ik mag 1000 jaar praten. En morgen staat er weer iemand op. Over een jaar staat er weer iemand op. Maar als jullie niet gaan denken of jullie gaan stemmen dadelijk, dan hebben jullie een probleem hoor. Want al die oude gasten, ze zijn allemaal zo in een netwerk van stelen, corruptie, meer geld, meer huis, meer percelen. En jouw kinderen gaan niet eens een vierkante meter dadelijk kunnen kopen. Luister goed wat ik zeg. Jouw kinderen
Ga niet eens een vierkante meter dadelijk kunnen kopen. En dan praten we, ja, de jeugd is de toekomst van morgen. Maar zelfs de jeugd wil weggaan van hier. Toch triest wat er gebeurt. Mensen, het is me gelukt zonder onderbreking. Ik wil iedereen bedanken die me volgt. En alsjeblieft, mensen, share mijn video. Op YouTube en op Facebook. AUB, share. Ik wil iedereen bedanken die me elke keer alles van me shared. Hey, many thanks. De mensen die me appen, te veel soms kan ik geen antwoord geven. Mensen die vergeet, mensen alsjeblieft als ik een afspraak met je heb, app me. Want die mannen hacken ook mijn app. Want die mannen weten precies wie me appen. Dus voorzichtig, geen dingen naar me appen van deze regering. Ik wil iedereen nogmaals bedanken. En ik zou vragen, een prettige avond. En aan alle moeders. Want ze zijn de beste economen toch. Demma. Ik wil alle moeders een lekkere, leuke avond. Want dan dit doe ik ba. We zijn nu al ongeveer 7:30, zie ik. Als het goed is hoor. Laten we de moeders een beetje respect geven. Koolopding. Want ze doen een job. En elke dag zie ik het. En ik maak het elke dag mee. Laten we ze koesteren. Want zij zijn de beste economen. In huis. En overal. Want zij weten alleen hoe ze met geld moeten omgaan met kinderen. En zelfs om mannen te verzorgen. Want ja, wat lesman zijn wakker dat doen. Maar in geval, word niet boos. Is de waarheid dat ik spreek. U ziet me wel binnenkort. Ciao, lobby. Ciao, blijf me sharen. Ciao, mensen. Ibi sima me chibati, magato, kong, zipi, the men's way, my Sharwa. Mensen delen is lief. Ik ga beginnen. Ik wil dit muziek echt afdraaien. Ciao. Volgende keer. Ciao.